Jullie moeten allemaal Eduard volgen. Oh ja? Vinden we leuk. Ja, super, vinden we dankjewel. leuk. Duimpje omhoog. Even reactie plaatsen. Geweldig. Leuk als Jos naar de aflevering van de Friese Vloggers. Ik ga naar je route. En het leuke is, dat komt echt wel bij een soort van natuurgebiedje komt del. Voor de vogelliefhebbers. Oh ja, hele leuke vogeltjes. Ik heb toevallig, ze krijgen al jurkjes, jongen. Nou, dat is de eerste van die. Heel Marcel van Kammen, hoor. Ja, dat was van je uit, ja dan. Hij was van je. Ja. Wil ik nog eens foto van John? Nou, dat is heel je, maar dat mag nou krijgen in zijn even zo uitkomen. Dat... Oh, Hallo. hallo. Nee, we hebben les vandaag, kunstles. Ja. En we zitten in de Blokhuissport en ik ben hun juf. Het was veel te mooi weer om binnen te zitten. Ik weet net een senszak oversteken. Wat is jij, jong? Wat is dit, jong? We zitten in de Matrix, joh. Zit in de Matrix, jong? Wat hier aan zitten? Nou, Bart die had dus zijn koptelefoon al op die. Je boeten zit de hele tijd aan een heel irritant beest. Super vol herrie te meisje. Ik weet niet of dat ik juist. Ja, ik heb hem Ik hoor. ben natuurlijk een beetje doof, zo nou en dan. Maar ik ben helemaal klaar met dat beest, joh. Nee, joh. Je werkt hier maak ik edits. Hier hebben we lol. Hier hebben we ons leien maalkoor. Hier maakt het weer goed maalkoor. Hier eten we maar snel. Hier zeggen ze wel eens een gedichtje. Hier. Maatje fout, maar sorry. Jongen je maalkoor. Wie hebben ons leien maken hoor. Ik sta al de hassen zien. Aan het einde van de dag ook al went dus. Mooi kloten dus, de koffie is op. Ik weet dus toch vanmorgen nog koffie zetten naast Bart. Maar de koffie is op, waarom had er geen alarm slaan? Dan mag ik er dus zo achter komen dat er geen koffie is. Ik ben een Jumbo-tij om koffie te halen. Best wel stom, als je kent om jezelf te vernemen dat ik gewoon een meer zin heb omdat er geen koffie is. Dat ik best wel sneu is, dan is het dus toch een soort van verslaving. Ja, als het net is, dan zei ze van god, zie je hoor, terwijl als het de wol is, dan zei ze Geweldig. niet goed gelukt? Nee. Nee? Nee, misschien lukt het beter op jouw camera. Ja, misschien wel hè? Wat ga jij nu doen nou? Ik ga even naar het kantoor. We hebben een kantoor hier vlakbij. lekker Ja, met ik ga een ijsje eten. Wat leuk. Lekker. Ja, lekker hè? Wil je ook een ijsje of zo? Was een dit? ijsje? Was de hint nog niet duidelijk? Ja? Ja, de hint is wel duidelijk hoor. Je moet wel even zelf. En kom jij dan nog zo meteen nog op het terras? Doet dit of doet dit niet? Vond je nou een leuk filmpje? Doe dan toen omheen. Volgens mij is je en abonneer je dan. En zoek je de volgende Friese vloggen weg. Geweldig. Ik denk niet dat ik op het terras kom, want ik moet vanavond nog naar Bontvat. Oh.